Een game waar zowel ik als mijn mede Kung Fu aficionado Skate the Great een heel erg naar uitkijken, is Sifu. En er was nu een press demootje. Ja. Van tje. Eén leveltje, The Club. Een half leveltje. Het was een deel van Chapter 2 wat we konden spelen. Ja, oké, maar ik dus denk dat het wel... Het was een one stage eigenlijk, namelijk een club. Die je ook wel hebt gezien in wat van de promo footage die we eerder al hebben gezien. En toen zagen we een kung fu game. Gewoon hand-to-hand combat. En dan is het oké, maar wat is het en hoe speelt het? Nou, ja. hoe speelt het? Dat hebben we nu kunnen meemaken. Want wat het is, als in qua verhaal en wat dan ook, word je nog vrij erg in het. Tasten we in het duister, omdat het gewoon. Het was meer gewoon een soort van hier, je hebt één leveltje wat je mag doen. En voor de rest hangen er wat kloetjes hier en daar. Maar daar, nou ja, je weet helemaal niet. Je kent de context niet. Dus weet je ook niet wat er gaande is. Ja, je start in een appartement en daar heb je wel zo'n bord. Met dat bloedjes of fotootjes en wat background information, maar voor de rest nul verdere context. Wat je weet is dat je vader vermoord is door je Sifu, volgens mij. En Sifu is eigenlijk een soort meester. Ja, meester, letterlijk, inderdaad. Oh, ik wist niet dat het de vader was. Ik dacht dat, hoe ik het had gelezen, is dat er twee vaders, alle twee Sifu's waren en elkaar zo kenden of zo. Maar het gaat in ieder geval om revenge. Zover is het inderdaad. En wat je ziet, hier ben ik al een jaar of 65. Holy shit, jij bent vaak dood gegaan. Ja, natuurlijk ben ik vaak dood gegaan. Jezus. Zo oud ben ik niet geworden, hoor. Nee. Nee. Ja, maar ten eerste ben jij natuurlijk een Dark Souls, ook aficionado. En ik ben het niet. En ik was hem ook nog eens aan het spelen op PC met muis en toetsenbord. Waarom? Omdat ik gewoon... Ik dacht eventjes dat gewoon het ding was. Natuurlijk niet. Kijk, hier ga ik nog ook nog eens echt letterlijk dood. Je kan dus 72 worden. Je hebt een soort van pendant. Of een soort van snoertje met muntjes mee. En hoe vaker je doodgaat, hoe meer je die muntjes kwijtraakt. En dan daarmee ook hoe meer je skills kan kopen. Ja, maar bovenal, hoe ouder je wordt. Hoe vaker je doodgaat, hoe ouder je wordt. En je begint als, ik denk, wat zal het zijn, 18-jarige, 20-jarige, zoiets. 20 denk ik of zo. Ja. Ja. Het is overigens een concept wat ik wel eerder heb meegemaakt. Ik kan me nog herinneren dat ik vorig jaar een remake heb gespeeld van een oude VR-game die de voorloper was van Remnant from the Ashes. Ja. Die een paar jaar geleden is uitgekomen. Die heet Hupplepup of the Ashes. Kijk, hier zijn de ringetjes. Ja, ik ben even vergeten hoe die heet. Maar daar, als je dan doodging, werd je ook steeds ouder. Dus er was wel een window waarin je die game uitdiende te spelen, als het ware. Ja, nou, dat is hier volgens mij dus niet zo. Volgens mij als jij 72 net niet wordt, maar je komt weer terug in jouw... Hoop ik in ieder geval, want we hebben maar één level kunnen spelen. Maar dat je dan voor de rest ook niet verder... Dat je wel weer gereset bent wanneer je terugkomt in je dojo. Of zal het gewoon zo zijn dat je dan gewoon oud blijft? Want dat zou maar betekenen dat je in die hele game, als je die uit moet spelen... Ik denk dat ik dus hier misschien, weet ik wel, 14 keer dood ben gegaan of zo. Ja. Dat je in die hele game maar 14 keer dood mag gaan. Nou, dat maakt dan in principe het wel een soort roguelite. Is het ook een beetje. Zo voelde het ook. En ik vond het dus heel grappig. Dat eerst had ik zoiets van, maar waarom word je dan oud? En ik merkte niet heel veel verschil tussen jong en oud qua spel. Ben je niet trager qua movement? Nee, dat idee had ik niet. Het enige wat je... Dus volgens mij staat het ook ergens in die beschrijvingjes. Van je wordt wel wijzer. En in dat geval betekent dat dus dat je meer moves krijgt. Oké, ja, maar de moves krijg je dus door vijanden te verslaan. In dit geval dus in die club. Dat kun je doen met hand-to-hand combat. Maar je kunt ook attributen, stokken, messen, zwaarden kun je gebruiken. Die knuppels die je vindt verspreid over het verspreid in de club. Je kunt ze afpakken van je tegenstanders. Waar ik wel moeite mee had nog was inderdaad het afhandig maken van de wapens die de vijanden hadden. Ik ging ook meerdere keren dood door gasten met knuppels en shit. Omdat ik niet goed weet hoe of wist hoe ik het moest pareren. Weet je wel? Of, ja. Nou ja, er zijn twee dingen. Je kan gewoon letterlijk dodgen of parryen en je kan naar achter springen. Ja. Ik heb zelf, volgens mij is het altijd het idee dat wanneer je iemand op een bepaalde manier raakt, laat hij hem los en kan je hem zelfs mid-air vangen, wat helemaal tof is. Ja. Maar dat voelde inderdaad vrij random. Kijk, zoals hier was er een unblockable attack, dus dan moet je hem echt dodgen. Want dat is, sommige gasten zijn gewoon wat beter. Dat doet daarin heel erg een beetje een soort van oude Double Dragon stuff. Een beetje wel inderdaad, ja. Maar dan niet co-op, maar gewoon puur singleplayer, want op een gegeven moment
moment kom je ook weer voor een nieuwe deur. En daar staan dan weer twee big guys voor. Die dan weer veel harder uithalen en zo, ja. Weet je wel. Andere techniek dus een beetje ook nodig hebben. En dan is het natuurlijk altijd vet als je een knuppel ergens vandaan pakt. Ja. Af en toe ook als er een stok op de grond ligt. Dan pakt hij, weet je, dan tipt hij hem op met zijn voet. En kan je er gelijk mee aan de... Dus het speelt wel heel smooth. Ik had wel in het begin heel erg het idee... Of moest ik echt heel erg... wennen aan hoe de besturing. Je hebt een light attack en een heavy attack. En dan een dodge en een parry. En in principe is dat en ook wel... combo's. Nou ja, en die combo's. Ja. Precies. Dus uiteindelijk, ik heb niet heel veel nog hele sikke combo's gedaan. Omdat, ook omdat het maar één leveltje is. Je gaat niet soort van 15 keer hetzelfde leveltje spelen. Want zo vet. Maar nou, zo vet is het niet. Maar het voelt wel vet. De combat is wel heel tof. Maar je hebt dus ook niet alleen maar light-heavy wissels. Maar ook stapjes. Dus ja. Je kan, weet ik veel, sidesteps en dit en dat. Dus er komen uiteindelijk, denk ik wel... dat je er hele vrede combat uit kan krijgen. Je hebt tot finishing moves met X, wanneer mensen een bepaalde health bar hebben. Twee knoppen tegelijk was het. Oh, bij jou. Ja, precies. Ja, nogmaals, ga niet met muis en toetsenbord spelen. Dat, ik had gewoon een vlag van verstandsverbijstering dat ik niet even een controller aan heb gehangen. Want dat is wel nodig. Dat met de muis en toetsenbord vond ik het extra lastig. Ja, nou, met de controller was het prima te doen. Waar ik wel nog wat moeite mee had, was het centreren van de camera achter de hoofdrol spelen, zeg maar. Zeker als je op een gegeven moment drie, vier, soms vijf man op je heen hebt. Hij zoekt volgens mij wel de dichtstbijzijnde uit. En je kan wel zelf sturen ook. Ja, maar maar het gaat niet altijd even snel. En dan zit ik soms echt gewoon nog een beetje naar de voorkant van mijn character te kijken. Daar waar ik liever de camera meteen achter me wil hebben, zeg maar. Ja. Er is misschien een manier en misschien heb ik die nog even niet gevonden. Maar dan maakt het soms even wat onoverzichtelijker. Dat ging met de muis dus wel heel... Weet je, het was gelijk, was je omgekeerd. Dus dat is dan misschien wel weer de perk. En anders is het even een instelling, denk ik, in je controller. Zou kunnen. Wat vond je wat steltje trouwens? Ja, super vet. Ik vind er heel vet uitzien, heel sfeervol. Ik ben vooral heel benieuwd ook nu naar andere levels. Omdat ja, dit kennen we al een beetje. En wat voor andere setpieces er komen gaan. En ja, ik vind het er heel vet uitzien. Ja. Ja, ik heb hetzelfde eigenlijk wel. Een beetje rough around the edges af en toe nog. Ja, maar we hebben nog een paar maanden te gaan natuurlijk. Een paar maanden. Ja, twee maanden. Twee maanden. Ja, ik dacht dat hij de 22e uitkwam. Maar jij zei de 8e, maar ergens in februari. Ja, ik dacht dat het de 8e was. Maar de 22e komt Destiny 2, een nieuwe expansion uit. Maar misschien komt het wel op dezelfde dag. Ik dacht in ieder geval dat het 8 februari was. We hebben nog nog eventjes te gaan. Ja. En, maar precies wat je zegt, rough around the edges. Bij mijn framerate was af en toe niet helemaal lekker. Bij mij ook niet. Als ik een deur doorliep, dan vertraagde het eventjes. Ja, als ik een camera swing af en toe deed, inderdaad precies hetzelfde. Dus ik dacht eventjes dat het aan mijn laptop lag, die best wel nieuw was. Maar dat was dus niet het geval. Dan is het gewoon de game performance. Nee, dan moet je wel hopen dat dat ook daadwerkelijk gestroomlijnd wordt. Want als er iets killing is bij een action game, een fighter, een brawler, waarin timing essentieel is, dan is het wel... soepel lopende game en framerate en dergelijke, weet je wel. Kan ook zijn omdat het alleen maar de press demo was, dat ze daar nog niet helemaal, want je kan me voorstellen, je moet natuurlijk een game ook een beetje uit elkaar halen, om niet alle andere dingen eromheen nog te hebben. Hadden ze ook gedaan. Ze hadden het een en ander gedissect, las ik ook wel in het bericht dat meegeleverd werd. Er waren wat dingen weggelaten. Maar het was in ieder geval om even de eerste feel te krijgen van hoe de game nou precies in zijn werk ging. En we weten nu hoe het speelt. En vond je dat vet en fun? Ja. Ik hoop wel dat het gevarieerd genoeg blijft. Ja. En bedoel, als het een beetje wel een goede revenge, goed uitgeschreven revenge story is. Het mag best een beetje corny kung fu-achtige shit zijn, weet je wel. Dan ben ik daar, dan I'm fine, weet je. En als het dan een uurtje of 10 duurt zo voor een gereduceerde prijs. Dit voelt wel een beetje aan als een 40 euro game misschien. Ja, nou ja, tenzij het wel een verhaal van 25, 30 uur is. Maar dat zie ik inderdaad niet gebeuren. Dit is geen Yakuza. Nee, sowieso niet. Nee, en er is ook niet per se... Ja, er is wel wat RPG als in de progression die je als character maakt. Dus door die muntjes te besteden aan nieuwe moves of nieuwe abilities, perks. Je hebt ook gewoon temporary buffs, weet je. Wanneer je gewoon heel veel combo's maakt en niet gehit wordt. Nou ja, en daar zit ook een deel, denk ik, ook van de replayability of playability in. Want ik denk niet dat het een hele grote game gaat zijn. Maar wel om hem bijvoorbeeld met 0 keer dood te gaan uit te spelen. Of met alle moves vrij
bijgespeeld. Of weet je, dat je überhaupt het exploreren van de capabilities van die guy. Gewoon kijken wat vette moves zijn en wat je een lekkere vechtstijl vindt. Ik denk dat een groot gedeelte van wat je gaat spelen, dat het daarin zit. Ja, ze hebben niet gekozen voor wat je bijvoorbeeld bij Yakuza games en dergelijke ziet. En met een ranking bijvoorbeeld, weet je wel. Aan het einde van een missie dat je dan S tot C class krijgt en dergelijke. Maar je hebt gewoon het verhaal een stukje doorstaan. Ja. En het verhaal, flarden, wat je al zei inderdaad. Ja. Dus daar kunnen we nog vrij weinig over zeggen. Het wordt gewoon een revenge story waarin martial arts de boventoon voert. En hopelijk de star of the show wordt. We zullen daar nog even op moeten wachten. Een kleine 2 maanden. Hopelijk krijgen we voor die tijd ook nog een preview beeld met een langer spelverloop. Want dit was echt na, wat zal het zijn geweest? Kwartiertje, 20 minuutjes. 20 minuutjes was het klaar. Dus het was echt het was een old school. Je kan hem opnieuw spelen. Hè? Het is gewoon 1 level. Dus je kan de hele tijd dat level opnieuw spelen. Ik heb 1 deur niet gepakt. Je kon op een gegeven moment een deur naar links en een deur naar rechts. Dan heb ik de linkerdeur gepakt. Zie ik mezelf nog de rechterdeur een keer pakken? Niet per se. Wat ik wel heel grappig vond, is dat ik ben dus inderdaad vaak dood gegaan. Hè? Want ik ben niet een super goede gamer. Maar ik vond de level bosjes of deze 2 kerels. Dus zijn van, oh my god, die 2 grote kerels. Maar dit vond ik niet veel moeilijker dan 5 peasants, weet je. Dat was overal, denk ik, dat ze daar misschien nog wat balancing in moeten doen. Dus dat de eindbaas van het level ook wel voelt als dat. En niet gewoon als just another guy. En want ik had het meeste moeite met hoe meer er vijanden er waren, hoe sneller ik dood ging. Ja, het is niet alsof ze, net als in heel veel andere kung fu films, wel even wachten totdat de andere vijand klaar is met slaan, zeg maar. Hier gaan ze af en toe wel even met 2 tegelijk, gewoon eentje voor je, eentje achter je aanpakken. Ja. Dan is het echt wel even zaak om even een sprintje te trekken, even die drukte te ontlopen. Dat had ik ook eigenlijk met deze zwaargewichten. Gewoon eventjes meer dodgen. Even een beetje dodgen, een beetje naar achter. Want je ziet op een gegeven moment, je krijgt een soort tel. Dan worden hun handen of hun benen krijgen een soort van gouden gloed. Ja. Dan weet je van, oké, ze komen nu met een heavy attack bijvoorbeeld. Nou, die is unblockable inderdaad, dus die moet je dan dodgen. Dan moet je even dodgen of een sprintje naar achteren trekken. En dan zie je op een gegeven moment van, oh, ze zijn klaar. En dan kun jij vervolgens even de tegenaanval inzetten. Je zag ook wel onderin zo'n geel balkje. Deed me heel erg aan Sekiro denken. Een soort stamina-achtig ding is het. Dus je ziet hier en daar wel wat inspiratie van andere games. Maar, maar het voelde wel uiteindelijk, het was wel rond. Het klopte, de gameplay die ze hebben bedacht. Ik zag net ook dat als je dus ouder wordt, dan verlies je health. Okay. Maar je gained damage. Omdat je natuurlijk meer wisdom en betere kung fu bewijzen van hebt. Ja. En zo spelen ze daar dus inderdaad mee. Met die balans tussen dus meer damage en meer skills. Of zo min mogelijk doodgaan. En misschien wat minder skilled, maar wel andere voordelen hebt of zo. Ik was wel aangenaam verrast ook dat het zo klopte inderdaad. Het was nog niet helemaal smooth. En ik had niet de beste ervaring omdat ik op de PC deed, op de muis en toetsenbord. Maar alles samen heb ik zoiets van, oké, ik ben wel extra benieuwd nu, want dat waren we al. Ja. Ik ben wel extra benieuwd. Ik wil wel, deze game staat wel op het lijstje. Ja, want we hebben natuurlijk in het verleden een soortgelijke games gehad. Ik ben even de naam ook kwijt. Absolver. Absolver inderdaad. Was van Slowclap ook. Met die maskertjes, weet je wel. En zelfde ontwikkelaar, zelfde stijltje ook een beetje. Alleen is het nu inderdaad Hongkong of iets dergelijks. En niet een fictionele wereld. Mm-hmm. Maar dat is dezelfde developer. En daar vond ik de combat ook, daar vond ik de combat nog wat minder toegankelijk. Of het is niet per se dat het super toegankelijk is dit hoor. Maar het is meer dat toen was het voelde nog weird. Soort van, maar hoe hebben jullie dit bedacht? En oké, op een gegeven moment krijg je het wel een beetje door. Maar het voelde nooit soort van, en dit kan wel echt voelen. Dus. Precies. Ja, daar had je ook meer, je zat in een iets meer open wereld, voor mijn gevoel. En hier lijkt het allemaal wat meer gecompressed te zijn. Het zijn kleinere gebieden. Ja, het zijn gewoon set pieces. Het is gewoon John Wick. Het is gewoon Moopass, weet je. Het is niet, heel af en toe heb je een dialoogoptie. Ja. A of B of alleen maar A. En dan is dat het. Maar nee, het is gewoon iedereen die je ziet, moet je gewoon klappen. Je betreedt die club. Je hebt 2 opties op een gegeven moment. Wat kan ik voor je doen? Yeah. I'm looking for Sean. Yeah, yeah. Hey, we got some problem here. En ik doe vervolgens, ik ga dood en ik doe dat stukje opnieuw, weet je wel. En ik doe het andere ding, is none of your goddamn business. Oh, we have trouble here. Ja, precies. Dus ik hoop wel dat daar ook nog iets meer. Dat gaat niet gebeuren. Nee, hè? Nee, het zijn alleen maar gewoon een paar voice lines. Voor het mini beetje immersiveness of zo. Maar het is gewoon trappen en slaan. Inderdaad.
inderdaad. Dus ja, ergens in februari meer van Sifu. En ja, dan zullen we hem zeker uitgebreid bespreken. En ja, voor nu is het in ieder geval ja, een kleine... Mooie indruk. Een kleine tof. Tease. Leuke indruk, inderdaad. We kunnen niet wachten op meer. Precies.